Ehm, Dank voor de uitnodiging. Ehm, het doet me goed te horen dat u blij bent dat ik hier ben. Maar het is ook goed voor u om te weten dat ik blij ben dat ik hier mag zijn. En we hopen op een goed en gezegend uur met elkaar rondom een best heel complex onderwerp. God en het lijden. Een thema, een vraag die ik denk de mensen al net zo lang bezighoudt als dat de zonde, het kwaad in de wereld is. Ik ben me er ook van bewust dat we spreken over een onderwerp dat voor deze of gene best ook pijnlijk kan zijn. En misschien wel pijn kan verversen in ons binnenste, in onze harten of gedachten, onze gevoelens. Ik wil met alle voorzichtigheid mijn woorden kiezen. Maar ik ben me ervan bewust dat er dingen kunnen zijn die heel pijnlijk zijn en ook blijven. Het gaat immers om vragen als bijvoorbeeld, als God goed is en almachtig, waarom is er dan lijden in deze wereld? En als God goed is en almachtig en er is lijden in de wereld, wat is dan de zin van dat lijden? En voor we die vragen wat verder verkennen, in het kader van het vak apologetiek, wat ik ook aan Est mag geven, wil ik eerst wat bijbelse grondlijnen met u nagaan. En de eerste grondlijn is die van het verband van lijden en zonde. Ik kom daarop omdat de apostel Paulus in Romeinen 8 schrijft, want het schepsel is aan de ijdelheid onderworpen, vanwege de zonde. En dat woord ijdelheid kan ook vertaald zijn als leegte, als doelloosheid of zelfs zinloosheid. Het schepsel is onderworpen aan de ijdelheid. Dat is aangrijpend. Een geweldige leegte heeft het menselijk bestaan aangegrepen. Het ontbreekt de mens aan God. Hij heeft gezondigd, het doel gemist en in die zin is de mens inderdaad doelloos. Paulus zegt, het ganse schepsel zucht. De hele schepping, de mensenwereld, de dierenwereld, de hele schepping. Vanwege het bederf dat er vanwege de zonde is gekomen. Hebt u zo wel eens naar het huilen geluisterd van een kind dat honger heeft? Zo de berichten gelezen over de schepping die ook zo lijdt? De schepping zucht, zegt de Bijbel. En de apostel Paulus, hij laat zien dat het een heel verschil maakt of je zucht in geloof of ongeloof. In dat laatste geval is het ten diepste de zucht van de stervende. Zonder Christus, zonder genade, ervaren we in het lijden ten diepste de voortekenen van het verderf dat eens volkomen zal zijn. Het loon, zegt de apostel, op de zonde is de dood. En dat tekent zich op allerlei manieren af. En als je dan vreemd bent aan God, en vreemd aan de genade van God, niet leeft uit de vergeving van de zonden en de vrede met God, dan is alle leed eigenlijk een voorteken van het bederf dat de mens eens geheel in zijn greep krijgt. Wat is dan de zin van het lijden? Het is lijden aan het bederf dat alleen maar groter kan worden. Dan kun je enkel het bittere gevolg van de zonde erin gewaar worden. En past het dan niet om te bidden of God dat leed heiligt? In ons eigen leven, het leed dat in deze wereld is en ons diep raakt. Ik denk aan een zin van de bekende C.S. Lewis, bekende apologeet. Hij zegt,
God whispers to us in our pleasure. He speaks to us in our conscience, but he shouts to us in our pains. It is his megaphone to rouse a deaf world. Lewis zegt, God fluistert tot ons in ons genoegen. Hij spreekt tot ons in ons geweten, maar hij roept tot ons in ons lijden. Dat is zijn megafoon om een dove wereld wakker te maken. Wie de Heilige Geest heeft, zegt Romeinen 8, zucht ook, maar dan anders. Ook wij zelf, zegt Paulus, die de eerstelingen van de Geest hebben, wij ook zuchten in onszelf. En is dat niet waar? Dat ook wij zuchten als christen in het lijden, ook vanwege de zonde, die bittere oorzaak van alle leed. U hebt ongetwijfeld wel eens gehoord van Augustinus, de grote kerkvader. Hij kreeg de bijnaam Doctor Gratia, de dokter van de genade, de leraar van de genade van God. En toen Augustinus op zijn sterfbed lag, dat zou je niet verwachten misschien, liet hij op grote perkamenten vellen de boetepsalmen aan de wanden van zijn slaapkamer hangen. En zo eindigde hij de laatste dagen van zijn leven, overdenkend de zonde van ons mensen om ootmoedig te zijn voor God. Maar daarmee is niet alles gezegd. Voor een levende christen is de vloek uit het leed weggenomen. Het is niet ten verderve. Wie door de Geest geleid wordt, zegt Paulus, die zucht als in barensnood. Barensnood. Die zucht wel vanwege het bederf, het lijden, maar Paulus zegt die zucht in barensnood. Niet in doodsnood. Barensnood. En barensnood leidt tot iets nieuws. Het vooruitzicht is wonderlijk. Het gaat aan op de vernieuwing. En dat is het gewin in het verlies. En daarmee kom ik aan een van de vruchten die het leed in het leven van een christen kan voortbrengen. Niet vanzelf, maar dankzij de Heilige Geest. En dat is de vrucht van het verlangen. Verlangen naar de volkomen gemeenschap met God. Dat is ook wel genoemd de stuwkracht van het kruis. Om meer en meer gericht te zijn op de wondere toekomst van Hem. Meer en meer uit te zien naar de dingen die boven zijn. En als je dicht bij je hart blijft, dan weet je denk ik allemaal hoe nodig dat is. Wat zijn wij vaak aardsgezind, toch? En zou het misschien daar ook mee te maken hebben dat we heel snel heel erg ontredderd zijn als er lijden in ons leven komt. Natuurlijk, lijden geeft pijn, verdriet, moeite, tranen. Ik wil dat niet graag onderschatten. Het kan een mens soms zo bijna radeloos maken. Maar als, Romeinen 8, ons leven aan de ijdelheid onderworpen is er dan eigenlijk iets anders te verwachten. In dat bestaan, in die gebrokenheid, ligt lijden eigenlijk voor de hand. De vraag is niet zozeer waarom wij lijden, maar de vraag is eigenlijk meer waarom wij niet lijden. En behalve dat, laten we eerlijk in de spiegel kijken. Hoe staat het met uw en mijn wandel?
die in de hemelen is. Hoe sterk is nu de begeerte om met Christus te zijn? Hebben wij echt heimwee naar huis? Zijn we echt pelgrims? En staat ons aardse leven echt in dat teken? Dat maakt niet onverschillig, maar het maakt wel dat je minder verkrampt, vergroeid bent met dit bestaan, waardoor we op doorreis zijn. Dat heeft alles te maken met dat zuchten. Het zuchten om het uitzien naar de volkomen verlossing. Paulus zegt, ook wij die de eerstelingen van de geest hebben, ook wij zuchten in onszelf. Maar hij zegt nog meer. Verwachtende de aanneming tot kinderen, namelijk de verlossing van ons lichaam. En dat is met het oog op ons onderwerp een belangrijk gegeven. Paulus berust niet in het leed. Dat leed heeft immers alles met de zonde te maken, met het bederf. Daarin kan hij niet rusten of berusten. Maar ik vraag me af, hoe vaak is dat al aan mensen gevraagd? Of ze in hun lijden konden berusten. Maar is dat wel bijbels? Ik lees in het evangelie nooit dat de Heer Jezus de vraag stelt aan iemand of hij in het leed kan berusten. Jezus neemt het juist tegen het leed op. Hij geneest de zieken. Hij werpt de duivelen uit. Hij herstelt wat gebroken is. Hij opent wat gesloten is. Hij richt op wat gebogen is. Komt het er niet veel meer op aan, vrienden, dat wij rusten in de handen van God, in plaats van te berusten in het leed, als iets onvermijdelijks, waar nu een keer niets aan te doen is. Iemand die zegt in het leed te berusten, die kan daarmee bedoelen, ik leg me tegen wil en dank maar neer bij het onvermijdelijke. Maar is het niet zaak om te rusten in de handen van God? En dat is overgave. Dat is je niet neerleggen bij het onvermijdelijke, maar je neerleggen in de handen van Hem. Veelzeggend vind ik wat we lezen in Jesaja 53. Woorden die terugkomen in Mattheüs 8. Nadat verhaald wordt hoe de Heer Jezus de schoonmoeder van Petrus geneest en velen van demonen bevrijdt, dan schrijft Mattheüs dat dit de vervulling is van het profetische woord van Jesaja. Hij heeft onze krankheden op zich genomen en onze ziekten verdragen. En die ziekten, die kon Jezus wegnemen, omdat hij kwam in de kracht van God. Hij verdrijft demonen met een woord en overmeestert ziekten. En daarmee wordt tegelijk nog een lijn zichtbaar. Te weten de relatie die er kennelijk kan zijn tussen ziekte en de macht van de boze. Job is al genoemd, maar dan denk ik inderdaad ook aan Job. Zijn lijden, het gaat niet buiten God om, integendeel, maar het is wel de boze die Job teistert met zweren van zijn voedsel af tot zijn schedel toe. Ook in het Nieuwe Testament komen we dergelijke dingen tegen. Mattheüs 9, die stomme man die niet kan spreken. Op het moment dat Jezus de duivel uitgeworpen heeft, kan hij weer spreken. Christus is gekomen om de werken van de duivel te verbreken in Johannes 3.
En dat verbreken van de werken van de duivel betekent dat Christus het domein van de zonde betreedt om de zonde teniet te doen. Romeinen 8. En het tastbare bewijs daarvan, als ik dat zo noemen mag, zien we in de tekenen. Christus' wondermacht doet ook de bittere uitwerking van de zonde, de gevolgen van de zonde, teniet. Vaak wordt er over wonderen gesproken als dingen waarmee Jezus de natuurlijke orde doorbreekt. Hij doet immers wat naar onze menselijke bevatting onmogelijk is. En die gedachtegang begrijp ik wel. Maar is er niet veel voor te zeggen om het wonder te verstaan als het herstellen van de verstoorde orde? De orde die door de zonde zo diep verstoord is geraakt. Christus deed niet enkel wonderen, hij was het wonder, is het wonder. En zijn wonderen zijn tekenen van het eeuwig herstel dat in hem en met hem werkelijkheid wordt. Tot zover heel kort iets over het leed en het heimwee dat de Heilige Geest erin en erdoor doet opleven. Dat neemt niet weg dat in je eigen leven leed vaak betekent dat je op zoek gaat naar de zin ervan. En die worsteling zal menigeen, denk ik, vanavond herkennen. Wat heeft God ermee voor? Soms kan die vraag door je hart snijden, toch? Waarom? Zoeken naar zin. Als we die maar zoeken op de goede plaats. En dat is bij God. Ik spreek nog wel eens mensen in Leiden die tegen mij zeggen: eigenlijk zou ik willen vragen, God, waarom? Maar dat mag natuurlijk niet. Ik begrijp wel wat ze bedoelen. Wie zijn wij als mensen om God ter verantwoording te roepen? Alleen, ik denk dat je waarom op heel veel verschillende manieren kunt zeggen. Is dat per se opstand? Ik denk dat het heel vaak onbegrip is. Overweldigd als je weet en niet vatten kan wat er gebeurt en waarom dat gebeurt. Ik hoor Jezus aan het kruis zeggen: waarom? Mijn God, waarom hebt gij mij verlaten? Was dat opstand? Uiteraard niet. Maar wel uiting van dat diepe onbegrip. Een klacht vanuit dat onpeilbare lijden. Van God verlaten. Het laat ons wel zien wat het adres van die vraag mag zijn. Mijn God, mijn God. En waar hij verlaten was, werkelijk, zullen wij niet verlaten zijn. Al voelt het misschien wel zo. Maar als een kind van God zich verlaten van God weet, is hij het niet, is zij het niet. Alleen Jezus was in het leed werkelijk volkomen van God verlaten. Zoeken naar zin, biddend. Want de antwoorden kunnen zo heel verschillend zijn. Ik denk aan Mirjam.
Ze werd door God met ziek zijn gestraft. Let op, niet tot vergelding. Mirjam was een kind van God. En ook haar zonden zijn verzoend geweest. Maar ik denk dat we moeten zeggen dat God haar tuchtigt, kastijdt vanwege haar zonde. Bovendien om haar voor erger te bewaren. Hebreeën 12 heeft het over God die kastijdt. En in het Grieks staat daar het woordje opvoeden. En dat is met het oog op ons welzijn. Dat is Mirjam. Maar biddend zoeken naar zin, zei ik zo even, want er zijn zoveel meer antwoorden mogelijk. En wij vergissen ons zomaar. Job. In het geval van Job is het nu juist niet uit Gods straffende zorg te verklaren dat hij lijden moet. De vrienden denken dat, hè? De vrienden van Job die denken, Job, wat heb jij wel niet op je kerfstok? Dat je dit moet verduren. En dat denken ze niet alleen, dat zeggen ze ook. En ze gaan ver. Job, wat verzwijg je, zo beschuldigen ze hem. Dat je kinderen allemaal gestorven zijn, zal ook wel uit hun zondige leven zijn te verklaren, zegt een van hen bovendien. Het is voor die vrienden wel duidelijk, Job heeft zich van heel wat te bekeren. En intussen zegt het boek Job, zegt God in het boek Job, heeft niemand recht van God gesproken behalve Job zelf. De discipelen maken dezelfde fout. Op de dag dat ze met hun meester langs die blindgeborene lopen, u weet wel. De discipelen vragen, heeft hij gezondigd of zijn ouders? Nou, als hij het is, dan zou hij prenataal gezondigd moeten hebben. Want hij is blind geboren. Maar volgens de Joodse rabbijnen is dat mogelijk. Ik zou niet weten hoe, maar doe maar. Maar de discipelen zitten er nogal naast. Want zijn lijden heeft alles te maken met de grootmaking van Gods naam in zijn leven. Bij Paulus is het weer anders. De doorn in zijn vlees, u kent die teksten. Iets dat Paulus kwelt, iets dat Paulus hindert. Hij heeft zijn knieën gebogen, tot 3 keer toe, God gebeden. Maar de Heer is duidelijk. Hij zal die doorn niet wegnemen. Mijn genade is u genoeg. En mijn kracht wordt in zwakheid volbracht. U merkt, over de zin van het lijden is niet zo eenduidig iets te zeggen eigenlijk. In de weg van het gebed, in de persoonlijke omgang met God, ga je er soms wat van verstaan. Maar vaak ook lang niet alles. En moet dat? Ik denk wel eens, weten we eigenlijk wel waarom we vragen? Als we steeds maar vragen waarom de dingen toch zo gaan. Stel dat je alle antwoorden kreeg. Zou je dat meer troosten? Of gelukkiger maken? Zouden we daar meer vrede bij hebben? Ik heb van de week bij de studenten een voorbeeld gebruikt van onze zoon. Hij is nu 28, maar toen was hij een jongetje van 2 of 3. Hij was buiten aan het spelen en bij de buren viel een man hoog van de ladder op de straat en die man is ook aan het einde van die dag overleden. En dat ventje van 2 stond er met zijn neus bovenop. Wat heb ik gedaan? Ik heb hem zo snel mogelijk naar binnen gehaald. En want je bent dan bang als vader dat hij anders die beelden een leven lang op het netvlies zou houden. En toen heb ik later gedacht,
Zou God zo soms ook niet doen? En is het niet barmhartigheid dat wij niet altijd alles weten? Omdat het te veel zou zijn om te dragen. Als ik al, als aardse gebrekkige vader, het besef heb en de zorg heb om mijn zoon daarvoor te bewaren, zal God dan soms ook niet ons voor dingen bewaren? Veelzeggend dat Johannes op Patmos sommige dingen moest verzegelen. Die bleven gesloten. Wat ook onbekend blijft en onzeker soms, de uitkomst niet. Wij weten, zegt Paulus in Romeinen 8, dat degenen die God liefhebben, alle dingen medewerken ten goede. Alle dingen. Niets. Niet. Begrijpen doe ik dat ook niet. Maar dat vraagt God ook niet. Hij vraagt dat we dat door de genade van de Heilige Geest zouden geloven. Niet begrijpen, maar dat wel aanbidden. Ook die pijnlijkste dingen. Ik snap het niet, maar toch mag ik voor waar houden. Ze zullen medewerken ten goede. U hebt misschien wel eens een borduurwerk gezien. De onderkant, dus allemaal knopen, draden, een wirwar. Zo ziet het er soms in onze ogen uit. De gang en het plan van ons leven. Maar God ziet de voorkant. Hij ziet dat fraaie patroon dat bezig is te ontstaan. Nog één ding wil ik onderstrepen voordat ik naar de meer apologetische overwegingen ga. En dat is, Hij is God. Job moest dat ook weer leren. Hij is God. Job, die gelijk had dat hij niet leed vanwege een bijzondere zonde in zijn leven. Maar Job die wel heel ver gaat in het bepleiten van zijn onschuld en zelfs God oproept om zijn onschuld te betuigen. En ook om, wanneer hij onschuldig blijkt, uit te leggen waarom het Job dan toch wel was overkomen. Job, die moest weer leren, God is God. Elihu, een van die vrienden, die had goed van God gesproken. Een van de laatste dingen die hij gezegd had, is: de Almachtige die kunnen wij niet uitvinden. De Almachtige die kunnen wij niet uitvinden. En toen was Job klein geworden. Alleen al Gods stem. Uit een onweer klinkt Gods stem tot Job. En hij zegt: God nu als een man uw lenden. Job, ga daar maar staan. En dan stelt God pijnlijke vragen. Vragen die Job diep verootmoedigen. God zegt: ben jij mijn gelijke, Job? En daar staat Job. Met al zijn klachten, met al zijn pijn, met al zijn vragen. Natuurlijk kun je zeggen dat in Job staat dat Job goed van God gesproken heeft. Maar dat neemt niet weg dat de Heer om te beginnen Job voor zijn eigen grootheid plaatst. En als gevolg daarvan zal hij diep voor God buigen. En hij zegt: ik ben te gering. Wat zou ik u antwoorden? Dat is ook een les. Stil zijn voor God. En tot God. Hij is God. Hij is groot. Daar ging het toch om. Job mag erkennen: ik weet
dat u alles vermag en dat geen van uw gedachten kan worden afgesneden. Vrienden, wat zijn Gods wegen wonderlijk. We raakten als mensen in het bederf vanwege de zonde. En dan is daar de boze, die zijn zinnen zet op onze ondergang. En daar is God, die in het leven van zijn kind alle dingen doet medewerken ten goede. Wat is het goede? In Jobs leven zien we het. En de apostel Jacobus wijst ons erop. De Heere had een doel. Jacobus heeft het over het einde van de Heere. En hij bedoelt het doel van God. En het doel was dat hij de Heere zou overhouden. Dat zou schitteren in zijn leven dat God zeer barmhartig is en een ontfermer. Jacobus 5, vers 11. En zo wordt de diamant geslepen. Een ruwe diamant, daar zie je niet veel aan. Maar door het proces van slijpen krijgt die steen zijn waarde. En dat is in het leven van een christen niet anders. Het lijden, dat is het slijpen van de steen tot een steen van bijzondere waarde. En zo word ik geschikt gemaakt voor de hemel, te meer gericht op hem. En wat gaat leed, hoeveel pijn het ook doet, dan tegelijk ook anders wegen. Paulus, die schrijft, ik houd het daarvoor, dat het lijden van deze tegenwoordige tijd niet opweegt tegen de heerlijkheid die aan ons zal geopenbaard worden. Paulus, veel meegemaakt, veel. En hij noemt dat lichte verdrukking die snel voorbij is. En de uitkomst? Het werkt een zeer uitnemend, eeuwig gewicht van heerlijkheid. Dat zijn wat bijbels-theologische overwegingen voordat we toekomen aan wat apologetische overwegingen. Ik begon zo even met die indringende vragen. Als God goed is en almachtig, waarom is er dan lijden in de wereld? En als God goed is en almachtig en er is lijden, wat is dan de zin daarvan? En om dit probleem het hoofd te bieden, geven sommige theologen de almacht van God op. De Joodse rabbijn Harold Kushner, die heeft een boek geschreven, Als het kwaad goede mensen treft, en dat is een bestseller geworden, dat heeft enorme oplagen beleefd. Die Joodse rabbijn Harold Kushner, die krijgt te horen dat zijn zoontje Aaron van 3 jaar niet ouder kan worden dan 15, vanwege een ernstige, weinig voorkomende ziekte. En terwijl het tot zijn ambt hoort als rabbijn, als rabbi, om anderen te troosten, kwam nu de vraag in alle scherpte op hemzelf af: waarom worden onschuldige mensen door het kwaad getroffen? En hij schrijft daarover dat genoemde boek, Als het kwaad goede mensen treft. En in dat boek geeft Kushner aan dat het oog in oog met het lijden niet mogelijk is om te blijven spreken over Gods almacht. Hij zelf, zo schrijft hij, heeft troost gevonden in de overtuiging dat God in zijn goedheid en rechtvaardigheid meelijdt met de lijdenden. Kushner zegt, ik kan niet meer geloven in de almacht van God. Hij ziet God als iemand die medelijden heeft, maar er verder ook niets aan kan.
doen. Aan de ene kant wil hij, en dat boek heeft heel velen aangesproken, de goedheid van God laten staan als bron van troost in het lijden. Aan de andere kant wil hij het probleem van het lijden niet met gemakkelijke woorden afdoen. En dat is op zichzelf natuurlijk goed. Er zijn en er worden soms wel heel makkelijke antwoorden gegeven op deze vragen. En daarmee wordt het leed geen recht gedaan en worden lijdende mensen geen recht gedaan. En nog belangrijker, daarmee wordt God geen recht gedaan. Met die eenvoudige, snelle antwoorden. Alsof wij God begrijpen. En zonder meer zijn wegen doorgronden. Dan heb je de les van Job weer nodig. Job, waar was jij eigenlijk toen ik de aarde grondvestte? Ja, Job was nog in gevelden of wegen te bekennen natuurlijk. Hoe zouden wij zomaar Gods wegen doorgronden? Die zoveel hoger zijn, zegt Jesaja, dan de onze. En bovendien, de antwoorden die soms heel vlot worden gegeven, die zijn vaak zo theoretisch dat ze een bloedend hart niets zeggen. In het woord vinden we een andere weg. In het besef dat wij God niet begrijpen. Hij is van een heel andere orde. En hij zou geen God zijn als alles van hem voor ons begrijpelijk zou zijn. Maar dat maakt dat gelovigen in de Bijbel zich met hun klachten juist richten tot God. Ze klagen niet over hem, maar tot hem. Op dat punt heb ik veel geleerd van het boek van de Amerikaanse jonge professor Todd Billings. Hij is theoloog en hij is ongeneeslijk ziek. En daarover heeft hij een indringend boek geschreven, Rejoicing in Lament. Je verheugen in het verdriet, in de klacht, het leed. En hij schrijft hele diepe dingen in dat boek over de klaagpsalmen. Hij noemt de klaagpsalmen zelfs zijn gezelschap op de weg van het lijden. En Billings die vraagt zich af waarom in veel gemeenten die klaagpsalmen eigenlijk zo weinig worden gezongen of gelezen. Hij wijst erop dat Christus zelf op allerlei momenten de klacht aanheft, bijvoorbeeld als hij weent over Jeruzalem, bij het graf van Lazarus, in Getsemane, tot aan het kruis. En als een gelovige de klacht overneemt die de Bijbel ons voorzegt, betekent dat dat hij die klacht tot God heft in gemeenschap met Christus. De klacht tot God, bijvoorbeeld in Psalm 13. Die klacht is nadrukkelijk een uiting van vertrouwen op God. Het feit dat die Bijbelse klacht tot God wordt gericht, dat betekent dat hij erkend wordt als de getrouwe die zijn belofte houdt. Billings noemt die klacht uit de Bijbel, die we overnemen en richten tot God, dat noemt hij zelfs een vorm van God loven. Want doordat de klacht gericht wordt aan hem, wordt hij erkend als degene die dit woord zal houden. En daarbij zet hij in zijn boek een sterk accent op het feit dat de vragen naar het lijden in dit leven veelal open blijven. Hadden we in plaats van deze open vragen alle antwoorden, dan viel er ook niet tot God te klagen. De klacht ingegeven door het feit dat we in de nood als mens niet inzien hoe de Heer zijn belofte zal waarmaken, roept om de heelheid van zijn koninkrijk. Juist in de diepte horen we in de Bijbel Gods kinderen het vertrouwen in zijn goedheid uitspreken.
Ik denk aan Psalm 3. Achtervolgd door de vijand, zingt David zijn vertrouwen in God uit. Hij kan gerust neerliggen in het open veld, want God houdt de wacht. En Spurgeon, de bekende Engelse prediker, die zegt bij die psalm: ik denk dat David in dat open veld rustiger geslapen heeft dan Salomo, terwijl zijn bed werd bewaakt door 60 helden. En de psalm die volgt, psalm 4, gaat daarin verder. Als zelfs Davids vertrouwelingen zeggen: David, wie zal ons het goede doen zien? Hoe moet dit? David ondervindt daarentegen meer vreugde toen dan anderen in tijd van pure voorspoed. Want hij heeft genoeg aan God. Studenten hebben het deze week een paar keer van mij gehoord. Het verstand heeft zijn redenen. Het hart heeft zijn redenen die het verstand niet kent. Uitspraak van Pascal. Het hart heeft zijn redenen die het verstand niet kent. Als mijn verstand misschien zegt: er is geen enkele reden meer over om op God te vertrouwen, dan zegt het hart: en toch zal ik op hem betrouwen. Wat een verschil met het ongeloof dat niets overhoudt in het leed. Of hooguit dat overhoudt wat even kwetsbaar is als de mens zelf. Wat een verschil met het evolutionisme. Dat uitgaat van de harde grondbeginselen in de kosmos en dat maar kan hopen dat uit dit leed iets beters voortkomt, maar zich sowieso moet neerleggen bij de onvermijdelijke uitkomst. Bovendien, vanuit dat hartelijke vertrouwen op God zijn er ook indringende vragen te stellen aan mensen als Kushner. Hoe zullen wij op God vertrouwen en ons aan hem toevertrouwen als hij niet alle macht heeft? Ligt er voor een christen juist daar niet de troost dat hij machtig is te verlossen en geenszins de God is die onmachtig moet toezien hoe zijn volk of zijn kind lijdt? Zegt God zelf niet. Jesaja 40. Machtige tekst. Hef je ogen op omhoog en zie wie al die dingen geschapen heeft. De sterren, de planeten. Die in getal hun leger voortbrengt. Die ze alle bij name roept. Vanwege de grootheid van zijn krachten. En omdat hij sterk van vermogen is. Er wordt er niet één gemist. Al die miljarden sterren. En sterrenstelsels. Hij kent ze bij name, zegt Jesaja. En waarom zegt u dan, Jacob, en spreekt, o Israël, mijn weg is voor de Heere verborgen en mijn recht gaat van mijn God voorbij. Weet gij het niet? Hebt u niet gehoord dat de eeuwige God, de Heere, de schepper van de einde van de aarde, nog moe nog mat wordt? Er is geen doorgronding van zijn verstand. Hij geeft de moede kracht en hij vermenigvuldigt de sterkte van dien die geen krachten heeft. Anderen ontkennen niet zozeer de almacht van God, maar wel de goedheid van God. Immers, als hij almachtig is en er is toch sprake van kwaad in de wereld, betekent dat dan niet dat hij er wel iets aan kan doen, maar er niets aan wil doen? Hoe kunnen wij dan verklaren zonder de belijdenis op te geven dat God goed is? Augustinus, de kerkvader, zegt in zijn Enchiridion, heel fraai, heel diepzinnig ook: het kwaad gaat tegen God in, maar het gaat niet buiten God om. Het gaat tegen hem in. Het was er niet en het hoorde er niet.
Hij bestuurt het kwaad zonder er zelf de bron van te zijn. Las ik ergens. Hij is de bron van alle goed, voor alle duidelijkheid, niet van alle kwaad. Maar wat een genade. Dat we er niet aan uitgeleverd zijn. Maar dat God, alhoewel het tegen hem ingaat, het niet buiten hem omgaat. En hij het zijn loop wijst en zijn grenzen stelt. En zelfs er nog iets goeds mee doet. Augustinus sprak over de permissio. God laat het toe. Hij wil daarmee benadrukken dat God niet actief op het kwaad betrokken is, maar passief. Het kwade kan Augustinus ook noemen de beroving van het goede. Het kwade heeft dus niet een zelfstandige plaats in de goede schepping. Het kwam erbij, het was er niet. Het is ontbreken van het goede, maar dat betekent ook dat het weer weggenomen kan worden en weggenomen zal worden. Immers, de schepping kwam goed uit Gods handen voort. En die goede God worden wij op allerlei manieren gewaar in zijn werk als schepper. Je kunt soms overweldigd zijn door Gods grootheid, toch? Gods grootheid. Zijn werk was goed. De zonde kwam erbij. Een scherpe breuk, gebrokenheid. En wij verwonden ons aan de scherpe randen van dat gebroken leven. Het schepsel zucht. Maar omdat dat kwaad niet intrinsiek bij de schepping hoort, is het ook voorstelbaar dat het wordt overwonnen. En het wordt overwonnen. Het wordt overwonnen. Augustinus zegt straks, de heelheid, de vernieuwing, de heerlijkheid, is in heerlijkheid hoger dan het paradijs. In het paradijs kon de mens zondigen en hij kon het laten. Maar in de toekomstige heerlijkheid kan hij niet meer zondigen. En daarom is de toekomstige heerlijkheid hoger dan de aanvankelijke heerlijkheid. En zo zijn er door de apologetiek de eeuwen door allerhande antwoorden gegeven op hoe zit het met het kwaad, hoe zit het met het lijden, waar komt het vandaan, waarom kon het er komen, wat is de uitkomst ervan. Eén ding wil ik nog noemen in dat verband, de zogenaamde free will defense. Dat is een belangrijk motief uit de apologetiek. En de gedachte is de volgende. God schiep de mens met een vrije wil om hem te dienen. Maar dat hield de mogelijkheid in dat hij die vrije wil verkeerd zou gebruiken en God niet dienen. Dat laatste is ook gebeurd. Kon God dat voorkomen? Jawel. Maar dan had hij afbreuk moeten doen aan het wezen van zijn schepping. En van de door hem geschapen en gewilde mens. Heel kort gezegd, dat is de free will defense. En zo zijn er allerhande antwoorden bedacht door de eeuwen heen om woorden te zoeken en woorden te vinden, om stem te geven aan het christelijk geloof in het aangezicht van het lijden, het kwaad. We hebben daar van de week een korte cursus apologetiek ook over nagedacht. Door al die eeuwen heen, hoe is er apologetiek bedreven? Nou, klassieke apologeten,
bedenken argumenten, bijbelse argumenten, goede argumenten, om het bijbelse geloof te verdedigen. Ook als het gaat over het lijden, ook als het gaat over het kwaad. Nou, zo'n free will defense is dan zo'n argument wat wordt ingebracht om te proberen te verhelderen waar komt het kwaad toch vandaan en hoe kon het er komen. Het zijn belangrijke antwoorden, belangrijke gedachten. Die hebben nog altijd hun waarde. Maar ik heb met de studenten bedacht, vraagt onze tijd, met een duur woord noemen we dat, vraagt onze tijd niet vooral om een orthopraxe apologetiek. En dat is de apologetiek van het geleefde christenleven. Toegepast op dit onderwerp, wat is nu een krachtig getuigenis van de levende goede God midden in het lijden. In het aangezicht van het lijden. Wat is een goed christelijk getuigenis? Dan kun je al die apologetische antwoorden voor de dag halen. Soms hele ingewikkelde antwoorden. En nogmaals, ze hebben hun nut. Maar is het niet het krachtigste getuigenis van het christelijk geloof in het leed of in het aangezicht van het lijden, als wij getuigen zijn van een christen die met alle vragen en ondanks alle pijn en met alle verdriet in zijn of haar leven blijk geeft van de hartelijke overgave aan God. Die ook heel veel antwoorden niet heeft, maar wel heel veel open vragen, heel veel raadsels. Maar toch mag betrouwen. Dit weet ik zeker. Hij is mijn Heer en mijn God. Ik weet niet hoe, maar ik mag geloven. Hij doet alle dingen in mijn leven medewerkend ten goede. En ik mag weten, op grond van het gebed van Jezus zelf, die bad, Vader, ik wil dat waar ik ben, ook die bij mij zijn die gij mij hebt gegeven, dat dat de uitkomst zal zijn van mijn weg en de uitkomst zal zijn van mijn lijden. Lang geleden, 28 jaar om precies te zijn, overleed mijn moeder. Ze was nog niet heel oud naar menselijke maatstaven, 58 jaar. 5 jaar ernstig ziek geweest. Lijden. Onze buurvrouw, wij zeggen dan, die deed nergens aan. Leefde zonder God, zonder de Bijbel. Maar ze kwam wel vaak bij ons over de vloer. En ik zal nooit vergeten dat ze, toen mijn moeder al gestorven was, dat ze tegen ons zei, en toch kan ik niet begrijpen dat iemand zo weg met zo'n kalme vrede kan gaan. Is dat niet het krachtigste getuigenis van het bijbelse, het christelijke geloof in het aangezicht van het lijden? Die vrouw had niet veel begrepen, denk ik, van die hele mooie, diepzinnige, theologische argumenten. Klassieke apologetiek. Maar dit had ze heel goed door. Hier leeft een mens met verwachting. Hier lijdt een mens met hoop. En ik denk, vrienden, dat in onze eeuw, waar zoveel vervreemd zijn van God en van zijn dienst, die orthopraxe apologetiek, wat wordt er gezien, wat wordt er gemerkt, wat wordt er geproefd van het dienen van God in ons leven, dat dat misschien wel de belangrijkste verdediging is van het christelijk geloof in de 21ste
eeuw. Tot zover. De eerste gedachten, ik zal u bekennen dat ik ongeveer de helft heb weggelaten. Maar de praktijk leert dat juist in een vragenrondje de belangrijkste dingen toch wel op tafel komen. Ik mag meteen de uitnodiging doen aan de aanwezigen om te reageren. Dat mag op wat ik heb gezegd of misschien naar aanleiding van of leeft er een heel andere vraag die ik niet heb aangeraakt. Dat mag natuurlijk ook. Ik zie dat er nog een microfoon komt, dus als u zich even meldt, dan denk ik dat de microfoon naar u wordt toegebracht. Dan kunnen we het ook allemaal verstaan. Wie van u wil een vraag stellen of een opmerking maken? Als er maar eenmaal één begonnen is. Ja, ik ben ook predikant en wat ik vaak merk is dat men vaak het gedeelte van Job gebruikt. Als er iets gebeurt, laatst hadden we weer iemand die was overleden op een beetje jeugdige leeftijd. Daar had men vaak de tekst van de Heer heeft gegeven, de Heer heeft genomen. Dat eigenlijk zegt, ja, een stukje lijden dat hij meemaakt en niet zozeer dat God dat hij spreekt. Zo ik daar willen zeggen, is dat, is het dogmatisch correct? Ja. Is het theologisch correct of is dat meer iets dat we gebruiken om een beetje makkelijk? Ik herken het helemaal. Dus kennelijk zijn mensen in Suriname en Nederland niet zo verschillend op dat punt. Want ik hoor dat ook vaak zeggen. De Heer heeft gegeven, de Heer heeft genomen, de naam des Heeren zijn geloofd. Hè, dat is de reactie van Job in het begin van het boek. En ik denk dat mensen nog alles doen, bewust of onbewust, alsof Job maar 2 hoofdstukken heeft. Want dat is niet het laatste hoofdstuk. En daar komen er nog 40. Dus Job die aan de aanvang van het lijden nog tot die belijdenis komt, die gaat vervolgens een heel diepe weg, waarin die belijdenis natuurlijk in de storm terechtkomt. Van zijn twijfels, van zijn aanvechting, van de beproeving, waarbij Job in mijn beleving heel, heel ver gaat in dat wat hij tegen God zegt. En dan is het ook weer heel opmerkelijk dat God zelf zegt, Job heeft recht van mij gesproken. Hè? Dus, maar je houdt soms je adem in als je hoort wat Job allemaal zegt daar. Dus ik zou zeggen dat suggereert een bepaalde gemakkelijkheid die vreemd is aan het boek Job zelf. En het doet ook denk ik tekort aan geloof dat in de beproeving komt als wij suggereren dat het eigenlijk ten allen tijde met die helderheid en klaarheid en eenvoudigheid beleden en beleefd zou moeten worden. Ja. Ja, als ik schroef komt naar je, met het woord en die aandacht dat God passief, een passieve deelname in het kwade taal. Als ik goed naar het product maar ik hoor ook dat mensen, dat het ook staat geschreven van God heeft de kwade dan ook gemaakt voor de dag des Godes om zo aan te nemen. Mijn vraag aan u is, misschien heb ik uw uitspraak niet zo goed begrepen, maar waarom dan de uitspraak dat wordt een passief aan het kwade? Want als we iets zeggen, denk ik dat je dan eigenlijk actief wil doen eraan. Dus waarom dan de uitspraak dat God passief wil doen eraan? Duidelijk. Goeie vraag. Ik citeerde eigenlijk meer Augustinus die zegt van, als het gaat over het kwaad in de wereld, dan is God, hij is daarop betrokken, maar op een meer passieve manier. Hij zegt dat omdat hij wil voorkomen dat wij God als de bron van het kwaad zouden zien. Dat is wat hij bedoelt.
Misschien is het goed om daar nog wat meer woorden aan te geven. God is de bron van alle goed, zegt de Bijbel. De Bijbel zegt niet, God is de bron van alle kwaad. Dus het kwaad heeft te maken met de zonde, het heeft te maken met de boze. Maar gelukkig betekent dat niet dat God er niets mee te maken heeft. Dat klinkt een beetje dubbel, dat is het denk ik ook. Hè? Dus Augustinus formuleert het ook met bijna een paradox van het kwaad gaat tegen God in, tegen zijn wezen in, maar het gaat niet buiten God om. Je ziet in de Bijbel een paar mooie voorbeelden dat God dat kwaad eigenlijk ter hand neemt om er zelfs iets goeds mee te doen. Ik noemde van de week bij een van de lessen het voorbeeld van Jozef. Jozef wordt door zijn broers in die put gegooid en verkocht als een slaaf naar Egypte. Op dat moment was dat in zijn leven natuurlijk lijden. En misschien heeft Jozef op dat moment ook helemaal niet begrepen waarom hem dat overkwam en waartoe. Maar aan het eind van zijn leven, als hij weer herenigd wordt met zijn broers, dan zegt Jozef, en dan is Jacob gestorven, vader Jacob, dus dan zijn die broers bang dat Jozef alsnog wraak zal nemen. Maar dan zegt Jozef tegen die broers, wat jullie ten kwade hebben gedacht, heeft God ten goede gedacht. Dat vind ik eigenlijk een heel mooi voorbeeld. Dus wat die broers hebben gedaan was verkeerd, dat was kwaad. En toch heeft God op een wonderlijke wijze er iets goeds mee gedaan. Want Jozef als onderkoning in Egypte mag het middel zijn om een heel volk in het leven te behouden. En wat misschien nog een beter voorbeeld is, de kruisiging van Jezus. Hij is, zegt Petrus, door de handen van de onrechtvaardige mensen is hij genomen, aan het kruis geslagen en gedood. En door dat alles heen heeft God het beste gedaan wat op deze wereld gebeurde. Namelijk een zaligmaker gegeven voor zondaren en het offer bereid aan het kruis tot verzoening van de zonden. Dus dat is ook wat Augustinus bedoelt. Van God is niet verantwoordelijk voor die kwade daden, maar zijn sturende hand leidt het wel, zodat er iets goeds uit voortkomt. Dat was wat ik bedoelde te zeggen. Goedenavond. Goedenavond. Bedankt voor de leiding. In een Surinaamse kerkensetting zien we dat juist veel wordt opgetreden tegen het lijden. Wat is dat? Mensen gaan door tot de laatste adem van iemand om te bidden voor herstel, genezing enzovoorts. Zodat we kunnen komen vanwege juist de nadruk die is in de evangeliën, dat waar Jezus komt en het lijden is dat hij even optreedt. Ja. Terwijl vandaag de dag merken we dat die mate, die intensiteit van herstel van het gebrokene, dat het minder is en dat juist straatjes zou zijn. Ja. Duidelijke vraag. Ook een ingewikkelde vraag. Als het gaat over de tekenen in het Nieuwe Testament, dan denk ik dat we moeten bedenken dat ze heten niet voor niets tekenen. Dat Jezus in die tekenen toont waar het naartoe gaat als het gaat over zijn koninkrijk. Waar hij heerschappij voert, zal de gebrokenheid verdwijnen. En de tekenen die hij deed hier zijn eigenlijk voortekenen van de volkomen heelheid straks als zijn koninkrijk volmaakt is. Die tekenen zijn ook in de schrift, dat lezen we ook na de evangeliën, die dienen om de boodschap te bekrachtigen, om de voortgang van het evangelie te bevorderen. Het zijn niet,
enkele genezingswonderen. Het zijn tekenen van het koninkrijk die het getuigenis van het woord vergezellen. In het heden, dus ik bedoel te zeggen, er is wel een bepaalde ongelijkheid tussen het rondwandelen van Jezus op aarde toen en de situatie nu. Ik denk met alle voorzichtigheid dat we moeten bedenken dat God in ons leven spreekt door het woord. En dat hij ook spreekt door de wijze waarop hij ons leven leidt. De gang die hij met ons gaat. En soms betekent dat hij een bepaald kruis niet afneemt, niet wegneemt. Paulus had een doorn in zijn vlees, wat dat ook precies geweest mogen zijn. Hij bad God om het weg te nemen. Dat gebeurde niet, maar hij ontving de genade die genoeg was om in die weg voort te gaan. En dat is denk ik ook in de praktijk van het huidige kerkelijk of gemeentelijk leven ook belangrijk. Jaren geleden was ik bij een gemeentelid en die was terminaal ziek, die man. In Nederland kom je dan soms in een hospice terecht, een plaats waar, als iemand niet thuis kan blijven, waar de laatste zorg wordt gegeven. Hij lag in zo'n hospice, dus ik kom dan regelmatig natuurlijk bij iemand als pastor. En toen vroeg hij aan me of ik wilde bidden of hij beter mocht worden. Terwijl hij al heel lang een weg ging van ziekte en al minder en minder en minder wordt. Toen heb ik tegen hem gezegd dat zijn vraag me wel een beetje verbaasde. Natuurlijk hebben wij een God van wonderen. Tegelijk maakt die God ook iets duidelijk in de weg die hij met ons gaat. Dus we hebben erover gesproken en toen bedacht, is het niet goed om te bidden om Gods uitkomst? En het dan ook aan hem te laten op welke manier die uitkomst komt. Of dat is dat zijn weg nog wordt gebogen bij de dood vandaan, of dat het een weg is er doorheen, maar dan is dat de weg naar het volkomend leven. Dus die dingen zou ik daar wel bij willen overwegen. Je kunt ook denken aan het gebed van Jezus in Gethsemane, nota bene, Gods Zoon. De Hebreeënbrief zegt, met verwijzing naar de worsteling in Gethsemane, hij heeft gehoorzaamheid geleerd uit hetgeen hij heeft geleden. De Zoon heeft gehoorzaamheid geleerd uit wat hij heeft geleden. Stapje voor stapje ging de weg dieper en stapje voor stapje mocht hij achter de Vader aangaan. En we kennen allemaal zijn gebed. Laat deze drinkbeker van mij voorbij gaan. Doch niet mijn wil, maar uw wil geschieden. Ik denk in de navolging van Christus, maar ook bediend door hem, dat ook een oefening is die wij allemaal in meer of mindere mate, maar ook hebben te beoefenen uiteindelijk. Andere vraag. Ik denk dat in Nederland is er zoveel aan zorg voor mensen om het lijden draagbaar te maken. Dan is het om instellingen, zorg. Hier hebben wij minder van dat soort dingen. Ja. En minder voorzieningen om iemand in lijden te ondersteunen. Ja. Waardoor herstel en stap bij het lijden, dat dan eerder benadrukt wordt. Van je kan het zelf in het lijden die schort wegkomen. En dat men dus dan dat herstel zien als de enige manier waarop God kan ingrijpen. Ik geloof zeker dat de omgeving waarin we leven en de tijd die we beleven invloed hebben op deze dingen. Als het over ons gaat, Nederlanders, zou ik het dan ook
misschien wel even om willen keren. Ik merk soms ook wel bij gemeenteleden op, dat ze zo ver willen gaan als het gaat over wat er medisch mogelijk is. Hè? Nog die behandeling, nog die experimentele behandeling en dan misschien in Duitsland nog iets. Dat ik me wel eens afvraag, hoe zit het dan bij ons? Ook met het stuk uitzien naar het toekomende leven. Kan dat ook een vorm, ik ben heel voorzichtig hoor, maar kan dat ook een vorm zijn van, ja, te weinig leven uit de schat die bij hem is weggelegd voor een ieder die in hem gelooft? En zitten we misschien zo vast, en we hebben inderdaad heel veel technische mogelijkheden, dat we daar ook wel eens een beetje in doorvloeien. Ik vraag me wel eens af, ik heb soms gemeenteleden meegemaakt die zelfs de dokter onder druk zetten. Dat de dokter zegt, het heeft voor u geen zin meer mevrouw om dat allemaal te doen. Maar dan zetten ze een dokter onder druk, want dat moet en dat zal, want je weet maar nooit. Maar dan denk ik, ja, hoe zit het met de bereidheid om ook af te reizen? En hoe zit het met het verlangen? Paulus, hè? Ontbonden en met Christus te zijn is mij zeer verre het beste. Dus daar kan ook een stuk geestelijke nood zitten, dat omdat we zoveel hebben en kunnen, we misschien wel te weinig leven vanuit het verlangen naar de heelheid bij hem. Ik denk het woord berusten op het land. Ja. Deze mensen niet berusten, maar rusten in God. Is er een snijpunt waarbij je dus nog ver wordt leven als het ware? Oh ja. En waar je zegt dan oké, nu is het voor. Ja. Ja, dat is ook een indringende vraag. Om dat nog even duidelijk te maken. Ik was in mijn betoog eigenlijk wat kritisch op het woord berusten. Want dat klinkt vaak als, je legt je neer bij het onvermijdelijke. Terwijl voor mij rusten in de handen van God, dat is de taal van de overgave. Dus daar zit voor mij een belangrijk verschil. Ik snap natuurlijk ook wel dat iemand met hetzelfde woord iets anders kan bedoelen, maar ik hoor vaak bij mensen, ja, daar moet je maar in berusten. Dat klinkt dan als, dat is nu een keer niet anders, dus tegen wil en dank, liever niet, maar ik moet het ermee doen. Maar dat vind ik niet gelijk aan de taal van het geloof, dat zich weet in de handen van hem, maar dat even terzijde. Is daar een snijpunt? Ik krijg die vraag soms ook van gemeenteleden, van wat moet ik doen? Dan begin ik vaak heel praktisch. Ik ben geen dokter. Maar ik begin vaak praktisch met ze aan te raden om ook veel waarde te hechten aan het advies wat een arts hen geeft. Als een dokter zegt, wij kunnen nog dingen doen om palliatief, om het lijden te verzachten, om de pijn te bestrijden, maar we kunnen niets meer doen curatief om u beter te maken, dan denk ik dat je aan het oordeel van een dokter veel waarde moet hechten. Maar dan nog, in een vorige gemeente had ik een broederkring en 2 broeders tegelijk werden ongeneeslijk ziek. Dat was heel aangrijpend. En de ene broeder, het waren allebei mannen die dicht bij God leefden, daar heb ik geen enkele twijfel over. De ene broeder zei, ik ga niet meer mijzelf laten behandelen. Ik heb nog korter leven. Van die behandeling word ik misschien alleen maar slechter. Ik zie daarvan af. En zijn andere broeder, zijn medebroeder zei, de dokter zegt dat ik het nog kan proberen, al is het alleen maar verlengend. Niet meer om beter te worden, die deed dat wel. Ik heb met beiden gesproken, meer dan eens. En ik ben ervan overtuigd dat ze beiden hun beslissing voor het aangezicht van God hebben genomen.
Dus wie ben ik dan om te zeggen, de een doet het goed en de ander doet het fout? Ik denk dat ze beiden in biddend opzien tot God hun weg zijn gegaan en daarin op bepaalde momenten wel verschillende keuzes hebben gemaakt. Maar ik denk persoonlijk wel, dat heb ik ook geprobeerd te benoemen, God spreekt door zijn woord, hij spreekt ook door zijn daden. En dat God door de wenken in je leven ook duidelijk maakt waar zijn weg met je heen gaat. En dat we ons daar ook toe moeten verhouden. Dus ik merk ook in de omgang met ernstig zieken bijvoorbeeld, dat ook bij henzelf, ja, gaandeweg hun gebed ook een iets andere kleur krijgt, zeg maar. En dat het meer is het gebed om vrede, om genade, om ook in kracht van hem de weg die ze moeten gaan, om die ook te mogen gaan. Dus ik denk niet dat je daar een formule voor kunt uitschrijven, dat dat verschillend kan zijn, maar dat het belangrijk is dat we in al die dingen de Heere God kennen. In elke stap en in elke beslissing die we moeten maken. Zijn er nog andere vragen? Goedenavond. Toch even aangehaald over brieven. Mijn vraag is, welke rol speelt dan brieven in die vragen die gesteld worden? Waarom worden bepaalde mensen genezen en anderen niet? En waarom krijgt God niet in bij bepaalde moorden? En dus welke rol speelt dan brieven? Nou, ik heb met die free will defense, dat is een apologetisch argument, dat gaat eigenlijk over de situatie voor de zondeval. Dus er wordt nogal eens gevraagd, de mens is in de zonde gevallen, Genesis 3, had God dat niet kunnen voorkomen? In dat kader staat die free will defense. Dan wordt er gezegd, ja, God heeft de mens geschapen met een vrije wil om hem te dienen. Want de Heere wilde vrijwillig worden geliefd en gediend. Dus hij had dat wel kunnen voorkomen, maar dan had hij de mens in zijn wezen moeten aantasten, namelijk door die vrije wil te blokkeren. Maar het ziet allemaal op de situatie voor de zondeval. Ik heb het gevoel dat u nu niet meer vraagt naar waarom grijpt God niet in het heden nu, in situaties die soms heel erg zijn. En dat is een hele begrijpelijke vraag. Ik denk ook dat het een vraag is waar veel mensen mee rondlopen. Ik hoef de voorbeelden niet te noemen, maar in deze wereld zijn er situaties waarvan je denkt, waarom grijpt God niet in? Dat weet ik niet. Het klinkt misschien heel flauw. Het is niet flauw bedoeld. Maar op het moment dat ik die vraag kon beantwoorden, ja, dan zou ik als God zijn. Dus er zijn en er zullen ook heel veel vragen overblijven. Vanwege het feit dat wij mensen zijn. Dus één, wij zijn mensen. En we zijn ook nog eens mensen met een verduisterd verstand. Dus hoe zouden wij alle antwoorden kunnen hebben, of kunnen weten, of kunnen bedenken, die eigenlijk alleen God zelf zou kunnen beantwoorden? Ik denk dat we daar ons leven lang mee te stellen hebben en mee te stellen houden. Dat gelukkig niet van ons gevraagd wordt in de Bijbel. Dat wij alles zouden kunnen begrijpen of kunnen berekenen of kunnen verklaren. Maar dat we dwars door alles heen in het stille vertrouwen leven dat als ik het niet begrijp, God het wel begrijpt. En als ik het niet zie, dat hij het wel ziet. En als er volgens mij geen weg is, hij de weg al lang geëffend heeft. Dat is denk ik fundamenteel. Ik begrijp ook veel dingen niet.
En ik heb ook geprobeerd te benoemen, ik denk dat het ook soms barmhartigheid van God is dat wij dingen niet weten. Het zou misschien veel te veel zijn om te dragen of te verdragen. En na deze zullen wij misschien het wel verstaan, maar met alles wat ik niet weet en niet zie en niet overzie, hoop ik dat ik altijd mag leven in de overgave aan Hem en in het vertrouwen. Ik ben in het beste gezelschap en Hij weet zeker de weg naar de eeuwige vreugde. Dus ik kan niet beter gaan en niet veiliger gaan dan aan de hand van Hem. Ik heb aan het eind van de podcast die we hebben opgenomen geprobeerd een boodschap nog mee te geven aan de voor mij natuurlijk volstrekt onbekende luisteraar of kijker. Met te verwijzen naar de geschiedenis van de discipelen die in de storm zijn op het water in de nacht. Dan staat er in de Bijbel, de wind was hun tegen en ze moeten alles doen om het scheepje drijvende te houden. Jezus is er niet bij. Het is midden in de nacht, hè? Zo staat het in de schrift. Het is midden in de nacht. Jezus is op de berg, alleen. En dan staat er in de Bijbel, hij zag dat zij zich zeer pijnigden. In het hols van de nacht. Hij zag dat zij zich zeer pijnigden. Dat vind ik buitengewoon troostvol. Als ik in die storm zit en alles moet doen om het hoofd boven water te houden en van hem niets zie, dan ziet hij door het donker heen toch mij wel. En hoe ik mij pijnig om vooruit te komen. En hij weet die discipelen ook haarfijn te vinden in dat donker.